binnenvaart. De brugsluis Heumen. Ja, je moet wel op je touwtjes letten. Altijd. Behalve dat die een keer vastgelopen is. Even naar de keukelaar en Ja. ja, ook wij, bij ons lopen de touwen wel eens klem. Hopla. We gaan de sluis uit. De sluis van Roermond. We zijn er. Jachthaven Nautilus. We eten lekker simpel, hamburgers. Ja, alleen mijn camera die Nou, dan weet ik niet wat er mee aan de hand is. die komt niet, verregend. komt niet tegen water. Ja. Goedemorgen. Het is vandaag weer een beetje troosteloze dag. We hebben goed geslapen. We liggen naast de sluis Weurt. Mooi plekje voor de nacht. En we gaan vertrekken. We gaan naar Roermond. Als het goed is een uurtje of 10 varen. Maar we hopen er wat sneller over te doen. Dus ja, wel mooi. We gaan die kant op. We're leaving. Goedemorgen. Meisje, bos. Oh, nou, off you go dan. Alleen je ballen nog even. Ja, die haal ik zo binnen. Nou, we gaan. Een stukje varen weer vandaag. Zin om. Helemaal goed. Ja, dus. Dan de Maas op. Nou, het is redelijk weer ook. Ja, toch? Het laatste buitje is gevallen, dus nou. Het kan in ieder geval niet slechter dan gisteren. Nee, dadelijk kan ik wel op de buitencamera nog even erbij zetten, maar ik wacht nog even de bui af. Is goed, nou, let's go. Ik ga het even de ballen binnenhalen. Nou, daar gaan we. Dan zijn we trokken. Sluis is dicht. We gaan het Maas-Waalkanaal op. Richting sluis Heumen. Nou, we zijn bijna aan het einde. Hier krijg je sluis Heumen. Sluis Heumen staat open. Dus daar kunnen we gewoon doorheen varen op gemakkie. Kijk eens. Het zonnetje breekt door. Mooi. Lekker hè. Gron, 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 gron. Hoor de vogels fluiten. Nou, sluis Heumen staat open. Maar je kan hier ook oproepen op kanaal 22, zie ik. Het is wel een plaatje hoor. Het zonnetje breekt heerlijk door. Het is echt heel lekker weer. Kijk eens hoe mooi. Hè? Plaatje of niet? Nou, komt binnenvaart aan de andere kant. Die gaat richting Weurt. Wij varen heerlijk. Achter kijken. We kabbelen lekker. Staat ook, tenminste de stoplichten staan op groen. Zie je ook dat het open is. Nou, hier heb iemand ook pleziervaart aan de steiger gelegen. Er is ook een bord, het is een beetje vies. Maar hier mag je dus schijnbaar overnachten.
binnenvaart. Op naar Wut. Nou, stuurboord verboden in te varen, misschien met een kano. Zou kunnen. Het is eigenlijk wel heel lekker weer. Nou, hier zien we de brugsluis Heumen. Dit is eigenlijk wel heel lekker om te varen. Een sluis door. Lekker hoor. Nou, op naar Roermond hè. Zo. Je hoort gewoon de vogeltjes, echt zo leuk. De zon. De wind valt weg. Echt, als je de haven uit bent en je verlaat Dort, dan heb je een mega vakantiegevoel. En je hebt lekker je huis bij je. Dus dat is ook heel fijn. En ik word blij van het weer. Sluis. Nou, dat was Heumen. Heumen. Het loopt in ieder geval lekker. Het is zo'n mooi landschap, hè. Het is gewoon echt genieten. Dus ik ben wel blij dat het vandaag heel droog is. Nou. En door gaan we. Nou, we zijn de sluis door. We komen hier het Maas-Waalkanaal uit. En dan gaan we bakbord uit. Dan gaan we de Maas op. Nou, hier zitten we op de kruising. En hier krijgen we de borden Maas-Waalkanaal Maas. En hier een klein stukje verderop krijg je de brug bij Mook. En hier kan je naar binnen de Mokerplas op. Daar zijn wij vorig jaar geweest. Kijk dat even terug in onze vlog. Een hele leuke jachthaven. Maar wij gaan rechtdoor. Nou, we zijn bij Mook. Daar ga je naar de Mokerplas. Hier komen we de Initia tegen. En wij gaan die kant op. Doei Dennis! Superleuk! Ja, dat is wel leuk. Echt gaaf.
leuk. Dennis bij Kuik. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our... Nou, nog een klein stukje. We krijgen hier de sluis Zandbeek. Ik heb de sluis geroepen. We kunnen komen naar de middensluis. Nou, we liggen in de sluis. Sluis Zandbeek. Oh, mooi. En dan een stukje naar boven. Trossen vast, schroeven uit. Nou, dat hebben we allemaal. Ik zie nog een bakje. Daar zijn we net voorbij gelopen. Die kon ook nog net mee. En dan gaan we dadelijk op naar boven. Best wel snel ook. Gaat best snel, ja. Ja, je moet wel op je touwtjes letten. Altijd. Behalve dat hij een keer vastgelopen is. Ja, hij liep 1 keer vast, hè? Ja. Maar toen was het even naar de keukelaar en Ja. ja, ook bij ons lopen de touwen Ja, wel eens klem. De eerste keer. Ja. Ja. Dat was in de Volkraksluis was dat. Ja, omdat ik net als nu, ik sla hem er niet omheen. Nee. Maar hij zat hier. Dus ik Ja. had zoiets, oh. Hij zat een soort van dubbel. Maar ik was wel heel snel, hè? Je was heel snel, met een heel scherp mes ook trouwens. Dat was echt tjak klaar. En we hebben hem weer gerepareerd. Ja, daarom. Niks aan de hand. Maar dat moet je niet met de Nema hebben. Diana heeft er weer een oogje aangezet. Ja, ook weer Maar je bent gedaan. wel even een uurtje bezig geweest. Ken ik allemaal, hè? Ja. Nee hoor, dat is mijn andere reservetouw. Ja, wat zijn hè, dat ik... Ja, ik heb ook zo'n machientje. Ja, normale touwensplitsen ken ik wel, maar dit soort touwen vind ik helemaal niks. Ja. Nou, dat gaat wel lekker snel. Ja, we zijn zo boven. Ja. Gaat het zonnetje weer schijnen. Nee, maar... op zich met dit soort touw gaat natuurlijk tjak is het door. Ja. Ik zou wel eens willen weten of dat met de Nema's ook zo makkelijk gaat. Nee. Want die kregen wij toen bij de Gibraltar echt niet tussen de schroeven aan. Nee, die Nema's die breken niet hoor. Ja, je kan ze doorsnijden, maar meer ook niet. Toen wij de Gibraltar kregen ze gewoon niet uit de schroef. Kregen ze niet uit de schroef. Ja, zo nog toch maar. Ja. Anders toch maar van daarop. Ja, maar goed dat je daar een vender hebt. Even kijken, want ik moet hem eigenlijk iets hoger houden. Ja, maak hem maar los. We zijn even in bedwang houdt. Ja. Hopla. Nou, zo verzet je een touwtje. Hè? Nou, we zien de bovenkant. Ja, leuk. We zijn licht. er. We hebben licht. Ja, het is lekker weer vandaag. We moeten genieten van de zon. Nou kijk, ze hebben het gras net gemaaid. Oh, mooi voor ons gedaan. Een stukje verderop zie je de stuw. Ja. Ja, vroeger deden we de hond even snel uitlaten. Ja. Nou, wel een lang lijntje dan. Dat is weglopertje. Ja,
helaas, die is niet meer... Nee, 1 juni alweer 4 jaar geleden. Ja. Ja. Nou ja, daar is het stil. En daar gaan we zo uit. Dus we hebben deze sluis weer gehad. We gaan de sluis weer uit. Op naar de volgende. We zijn bij het Leukermeer. Hier moet je tegenwoordig naar binnen en dan kan je naar het Leukermeer toe. Neem niet deze ingang, want die is dicht. Maar hier is een Leukermeer. Heel leuk. Hier een sluisje. We zijn er vorig jaar geweest. Kijk deze vlog even terug. Het is echt een leuk meer. Leukermeer. Nou, ze hebben hier een nieuw bord neergezet. Leukermeer. Die stond er vorig jaar nog niet. Hier vaar je dan naar binnen en dan de tonnetjes aanhouden en dan kom je vanzelf op het Leukermeer. Word ik op een fabriek. We lopen 17 kilometer, ik zal zo even een beetje afstoppen, want ze liggen daar te laden en te lossen. Toch even een beetje rekening houden met elkaar, want anders breken dadelijk alle armen af. We hebben een flinke golf achter ons. Dus even afstoppen. Nou, hier in de fabriek. En, die meneer die stak net voor mij over met zijn roeiboot. Maar goed. Hier allemaal ja, vakantiewoningen. Met allemaal trailers of botenliften. Ja, voor ons gaan we zo binnenvaart voorbij. Maar hier komt er eentje aan, dus even rustig aan. Nou, dat was net wel even leuk. De schipper van de Roermond, Max, die riep naar ons. Wij volgen je, helemaal leuk. Nou, je staat erop, heb ik gezegd. Doei. Nou, ik heb mijn voorste camera binnen moeten halen. We krijgen onweer. Stortbuien en onweer. Ik heb mijn raad er ook bij gezet. Ik zag net even helemaal niks meer. Maar ja, het is niet anders. Ik heb even mijn stabilizers aangezet. Er komt er eentje met haast. Rijkswaterstaat, denk ik. De speurder. Dat valt mee. De speurder van Rijkswaterstaat. Hoi. Ja, ik heb helaas geen buitenbeelden meer, maar we doen het maar even zo. Hier stuurt een camping. Op mijn kaart staat Blitterswijk. Ik weet niet of ik het goed heb. Mensen staan allemaal in de regen. Op de camping. Nou, weer even een updateje. We zitten voor Broekhuizen. Denk ik, Broekhuizen. Hier ligt het pontje van Broekhuizen. Nou, hier komen we de Noveno tegen. Beunschip, geladen met zand. Op naar, ja, als jij het weet. En voor ons het pontje van Broekhuizen. Ik zal een beetje afstoppen. Slingeren de auto's over het dek. Hier heb je Asjen. Pontje, Broekhuizen, Asjen. Maar leuk. En we gaan nog even die kant op.
Hier ook een restaurantje, daar zit natuurlijk niemand. Nou, hier hebben we Archen. Pontje, ik ben even afgestopt. Rondvaartboot. Ja, leuk plaatsje. Nou, hier komen we de Marlies Haag tegen. Ja. Hier voor mij steekt het veerpontje Lotterlom over. Hier stuur wordt de camping. Het is een pontje met een bootje en een kabel. Er staat een trekker te wachten. Hoi. Nou, ik heb even van camera gewisseld, want die andere die doet het niet meer. Misschien moet hij even drogen, maar en anders is mijn camera kapot. Helaas. Ik heb de andere voorop gezet. Kijk, die is wat beter waterdicht. Ja, we gaan het zien. Ja, hier krijgen we weer een veerpotje. De Grubbenvorst. Steekt hierover. Heen en weer. De hele dag heen en weer. Hier nog een oude scheepswerf. Weet jij wat dit geweest is? Zet het in de comments. En daar wordt het al een beetje bergachtig. Nou, hier allemaal best wel dure huizen. Nog een beetje boven van berg. En wij zijn bijna in Venlo. Hier krijg je de brug van Venlo. En dan krijgen we de haven. Nou, hier krijgen we de laatste brug voor Venlo. De Noorderbrug. Hier heb je containerterminal. En hier heb je de jachthaven. Een hele leuke jachthaven. Moet je echt een keer naartoe gaan. Goed restaurant. Tenminste, dat was toen. Ik weet niet of dat nu nog zo is. En het was heel warm toen we daar waren. We hebben lekker gezwommen. Maar goed, kijk deze vlog nog even terug. Dat was vorig jaar. En we passeren nu de haven. Staat hier ook op, Tredepoort Haven Venlo. Dan krijg je hier gelijk als stuurwoord de ingang van de jachthaven. En daarboven zie je het restaurant WSV de Maas. Je kan erop tanken. We hebben het erg naar ons zin gehad daar. Hele vriendelijke mensen. En natuurlijk nog een paar fans van ons liggen daar. Helemaal goed. Nou, hier gaan we de bocht in voor Venlo. Hier krijg je allemaal gebouwen en een brug. Ik zal zo even een beetje afstoppen, want er liggen daar schepen afgemeerd. Maar dat is Venlo. Love of money, lust and greed, fame and fortune. Be done with me. I'm way past ready. Show me a better kind of love. When I was little, couldn't wait to fly. A million miles later. We krijgen zo de sluis Belveld. Krijgen we hier.
We krijgen eerst nog een potje. En dan krijgen we de sluis. I'm wondering why you're my solid ground and you show me a better kind of love. You show me a better kind of love. Falling for lies, running from the truth. Oh, how you lifted me when I fell for you. 1,000 lifetimes could never be enough. Nou, we hebben weer een touwtje vast. Sluis Belveld. Een beetje kopie van Sambeek. Lijkt wel een beetje dezelfde sluis. Eén touwtje vast. En we gaan naar boven. Mooi weer geworden. De deuren gaan al dicht. Achter ons de Sheik. There's a push and there's a pull. There's a new moon and then it's full. The tide will rise and rise until it falls. And there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. There's a pattern in the chaos, a current in the sea. And there are times I wish I had a mountain top to see the rhythm of it all. Every spring leads to a fall. And there's a heart in every home. The young will always wish that they were older. And there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. There's a pattern in the chaos, a current in the sea. And there are times I wish I had a mountain top to see the rhythm of it all. What is new will be forgotten, and there's a use for the broken things you've lost. If you hold it loose, you'll find that there is room for the rhythm of it all. Nou, we zitten op de kruising. We gaan hier Bakboord uit naar Roermond. Dan hebben we daar de sluis Roermond. Hier heb je denk ik een spoorbrug. Dan gaan we dadelijk Bakboord uit naar de sluis. Strolling far from home and horizon looking like a sunset dream. Midnight talking, water crashing, evening feeling like a postcard scene. 'Cause it's just us two, dancing with the moon
my arms wrapped around you. Moon is lighting, sea of diamonds. I can tell the difference to your eyes. Morning's coming, we're not rushing. Lie with you until the end of time, when it's just us two, dancing with the moon, my arms wrapped around you. We gaan de sluis uit. De sluis van Roermond. Het is 4:30. We zijn er doorheen. Dan met de havenmeester gesproken. Dus dan er is nog 1 plek en die is voor ons. Nou, het is redelijk weer, het begint net wel te regenen. Nou, het is dan maar gewoon wat het is. Roermond. We zijn er. Jachthaven Nautilus. Hele vriendelijke havenmeesters. En die hebben een hele mooie plek. Aan de kade, als we de haven binnenvaren, richting het, ze zei bij het restaurant. En dan stuurboord, daar hebben ze voor ons een plek. Heel veel boten. Die telt trouwens heel mooi uit. Je vaart eigenlijk heel makkelijk naar binnen. Een donker wolkje. En we varen de haven binnen. Ik heb ontzettend veel zin in. Zo lang geleden. Nou, spreek voor zich, hè. Weer zat vandaag erg mee. Nou, er ligt genoeg hier aan mooie schepen. Behoorlijk vol ook. Van klein naar groot. Ook op de kant. Staan er nog genoeg. Ze hebben hier ook camperplaatsen. Als je binnenkomt aan stuurboord. Er is ook een bootkraan. Aan de overkant zie je een hele grote camping. Ik zeg net tegen Erik, het is wel een heel mooi recreatiegebied ook. Je krijgt echt, als je hier door de sluis van Roermond vaart, daarvoor ook, maar dan denk je, oh, wordt steeds meer vakantiegebied. Limburg is daar toch geschikt, vind ik zich er toch wel erg voor lenen.
Nou, we zijn aangemeerd. We hadden het zit even opgedaan. Super mooie plek. Toen maar besloten om de kleine vendors te plaatsen. Want dan kunnen we gewoon achter via de plank eraf. Nou, we krijgen ook stroom. Nou, meer dan zat. Dus even kijken hoeveel we hebben. Hij kan ook achter over de plank. Oké, nou mooi. Nou, de stroom zit er ook in. Nou, welkom in de Roermond bij Nautilus. Wij liggen vast. En dat betekent, anderen doen een ankerbiertje. En ik zeg dan altijd koffie. Nou, we liggen vast. We eten lekker simpel. Hamburgers. Hè? Was een goede trip vandaag, hè? Ja. Was echt een leuke trip. Heel leuk. En we hadden redelijk weer. Ja. Af en toe een buitje, maar ook zon. En hij is heel goed gelopen. Een mooie plek hier. Ja. Alleen mijn camera die Nou, dan weet ik niet wat er mee aan de hand is. die kon, verregend. Kon niet tegen water. Ja. Nou ja, wil je Erik aan een nieuwe camera helpen? Hè? Zet het in de comments. Ja, dat hoort toch als je vlogger bent? Dan moet je toch zoiets vragen? Ja, nee, dat zo Bij ben jou ik werkt niet. dat niet, hè? Nee, zo ben ik niet. Maar we zien wel. Komt Nou ja, goed. vond je deze video leuk? Hè? Geef een duimpje, abonneer en Kijken. tot de En volgende. abonneren is gratis. En nou, we hebben een schitterende plek voor een paar dagen in Ja. Roermond. Hele mooie Dus we plek. wonen nu in Roermond. Helemaal leuk. Doei. Bedankt voor het kijken.